Het stamboekras stelt nog maar 250 geregistreerde Frieske reetboente kei en in totaal staan 400. De stichting Behoud Roodbond Fries Vee spreekt van een dreiende ramp. Door de fosfaatwetjouwing binnen een soort reetboente kei naar de slachter bracht. Ja, nou, dat is natuurlijk een probleem wat al langer speelt. Nou, er zijn al heel soorten verdienen. Alleen nog juist ook een kool heeft die 9 of 10.000 liter oud en die heeft die 4 of 6.000 liter oud en ze eten wel hetzelfde. Ja, dan snap ik wel dat, dat is dan die kei die het minst jouw verdorst. Dat zijn economische overwagings. En dat binnen overwagings en je moet, je moet dus breder het allemaal verzinnen met de kei. En ik snap wel dat het dan in een lastig dilemma komt. Maar daar is er nog net voor hoeven te doen. Ik heb nog net voor hoeven te doen. Ik heb zelfs nog wat rijden erbij kocht laten. En ik wil er zelfs nog wel een keer bij hebben dat ik ze vinden kan. Dat is correct, werd de stichting de boeren te oproept. Neem er een peer bij. Verder vregen ze financiële stiepen van bedrijven die in zwier waar komen. Maar wat binnen eist de voordelen van reetboente kei? Heel dwarsem, gauw kalf, weinig poortprobleem. Dus heel noffelijk, hele mooie roenoanties krijgen. Dus dan beginnen ze net zo te klieren. Dus dat... Nou, hij is wel wat ontklieren, maar... Ja, maar net volle bij horen kei. En ik vind gewoon komen een heel mooie uitstraling. Er is nog wel Friesk reetboent bollensperma bij de Genenbank. Maar ideaal zou wezen dat er zo'n 4000 exemplaren omrinnen in de Grijden.